In de kersttijd worden in vele woningen en kerken kerstkribben opgesteld. Deze driedimensionale voorstelling van de geboorte van Christus met verplaatsbare figuren, of wat eenvoudiger gezegd een stalletje met verplaatsbare figuren, kent een zeer lange historie. In de afgelopen eeuwen werd de geboorte op vele manieren uitgebeeld op bijvoorbeeld schilderijen, gebrandschilderde ramen, mozaïeken, altaren, fresco's, reliefs, sarcofagen en niet te vergeten in beelden. Het raakte me op een of andere manier. Ik vond het gewoon prachtig en ik vind het nog prachtig. Want in vakanties zoek ik elke kerk op. En dan vooral in de altaarstukken, waar het kersttafereel dus in zit, waar de geboorte in weergegeven is. Ja, dat vind ik toch mooi om dat ook op te zoeken. Ik ben 72 jaar en ik maak en verzamel kerststallen vanaf 79. En het is eigenlijk begonnen toen ik een vriend uit de omgeving van Nijmegen op visite had. En die rond de kerst van zijn vader en moeder naar de kerk moest. Dus wij zijn door de sneeuw op de fiets naar Frederiksoord gegaan. En daar zag ik voor het eerst een grote kerkelijke kerststal. Toen hebben mijn kinderen mij rond de kerst een klein kerststalletje gegeven met vaste beeldjes. Ja, dat koester ik natuurlijk nog steeds. En dat kreeg ook een prachtig plaatsje onder de kerstboom. En dat heb ik ook nog steeds. Ik ben bouwer, ja. Ja, en ik giet beelden. Ik maak mallen. Ik maak ze wel van mergel. Ik hak ze ook wel, dus het is maar net hoe het uitkomt. En waar ik me vooral op toegelegd heb, dat is de stallen eromheen. Want die mis ik op de meeste tentoonstellingen, dat er heel weinig stallen. En ja, er zijn stallen bij waar ik 4, 5 maanden aan werk. Dus, en dat doen we nog steeds elke vrijdag. Nou, dit is dus de eerste kerststal die ik van mijn kinderen kreeg rond de kerst. Dat zal in 79 zijn geweest. Het bijzondere aan dit stalletje is dat alles vastgelijmd zit. En als je dan kijkt naar dat schaap dat daar boven op de hooizolder ligt, dan moet er toch wel een schaap zijn geweest die wel trap heeft kunnen lopen. Want het is gewoon eigenlijk een soortje ongeregeld bij elkaar. Daar komt het gewoon op neer. Maar toch koester ik hem hoor. Ja, het is je eerste, je hebt hem van je kinderen gekregen, dus wat dat aan gaat, zou ik hem voor geen goud willen missen. Ik ben geen religieus man. Maar ik kom misschien nog wel vaker in kerken dan iemand die wel religieus is. Maar dan speciaal om de kunsten uit de kerk. En wat mij voornamelijk intrigeert, dat ene geboortetafereeltje, dat op honderdduizenden manieren is uitgebeeld.